Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Stak mes op. Matinee. Polonaise. Doetinee. Spontanea. Grande amo. Partinea. Mangiamamo. No vorrei kai sopiroi, ne pludevoi, nur inspiroi. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel. Ik ken haar al heel lang uit de muziekwereld van Friesland. Zangeres, ze bespeelt instrumenten, maar ze is ook lerares en ze rent nogal voort. Onder oren mij verschillende talen en in het bijzonder het Esperanto. We kennen haar ook van het duo, Nan en Ankie. En met Nan hebben we al even praat. En Ankie, ik vind het mooi, dat is de beste Ankie van der Meer. Welkom. Nou, tegen dank. Hoe is het? Ja, best. Ja, jongens, best is wat. Ja, drok mij al je projecten of juist net? Ja, nee, wij hebben het smoordrok. Bij mij? Ja, nou, met een hele soort, verschillende soorten van optredens. En wij zongen, was toen al zei, dus in verschillende talen. En dat moet ik al hier even tarret worden. Dus dat is een soort werk. En zelfs bijvoorbeeld van de morgen kregen we een appje van iemand uit Duitsland. En die vreeg van, ja, mijn man die is met kwartiertje in je maaien. Kun je hem ook een concert opnemen? En dus dat is dan heel oors, want dat wordt wij online dan. Ja. En dan moeten we dat opnemen en tasturen. Maar de meesten zijn ook gelukkig live. En dat is zowel in Friesland als buiten Friesland als in Europa zitten we een soort. Maar grappig, wil je hem vaker vragen om als een soort van jitjes cadeautje te fungeren? Ja, deze mensen gaan jij vregen in de tijd van de corona en doe alles stoppen. En nu was het graag weer. Ja. Bijzonder. Ja, leuker is natuurlijk om live op een jidjefeestje aanwezig te wezen. Maar dit is ik prima. Ja. Dus we gaan het ondernemen. En we kunnen natuurlijk weer weinig hoe de muziek hebben. Want ja, dat kleurt in leven, om het zo maar zo te drukken. Absoluut. Maar taal, Engels, Frans, Nederlands, Friesk Esperanto. en Duits. Ja, zij stalen. Altijd een soort van taalknobbelhoorn of wie het gewoon interesse? Want er zit volgens mij wel wat een verschil in. Hè? Dat je het gevoel van taal hebt of dat je erin geïnteresseerd bent. Ik denk dat ik het beide ha. Ja, doet ik op een middelbare squale zie het. Doe hier een ontzettende leuke docent Frans. En een hele leuke docent Engels. Dus die kleur je lippen al in. En die docent Frans, die joeg in het schoft Esperanto. Maar ja, wij gangen in het schoft het centrum in. Maar het wordt weer wel vallen. En zo komt het wordt dus letterlijk weer om in mijn lippen. Het doet wij in 1986 Nanne zie het doe in een groep die hier de Perelaar. Met Marita en Marian en Jas Koning. En die hier optredens en concerten in Hongarije. En ze hier in je neder die het helpen moest mij de jongens uitlezen. Dus toen waard ik vregen om mij te gaan naar Hongarije. Mij sinds zijzen ben we de hennegang. En dat was de eerste keer dat ik niks met die 5 talen kon. En de oren ook net. En Hongaars is echt een hele moeilijke taal. En ze spreken ook net Engels of net goed. Dus de communicatie wie lastig. En ik weet dat ik moest als eerste weerom. Ik ging net zo volle tijd, dus ik zie het in het vleend. Ik weerom en toen dacht ik van, moet ik nou echt nog Hongaars leren om met deze mensen communiceren te kennen? Ik shot die wel dwaan trouwens. Nou, toch het net. Nee, hè? Nee, alleen de gedachten, dan wil ik al zo wurg. Oh, serieus? Ja, echt. En doe voelde het wordt
Esperanto voel Savannah binnen. Ik denk van, wat is dat eigenlijk? Wat die docent Frans op de middelbare school? Wat is dat voor taal? Want ik hier wel begrepen dat het een makkelijke taal was. Dus toen ben ik thuiskamer, toen had ik vanuit zeg maar, taalkundig interesse, heb ik zongen of dat inderdaad makkelijk was. Want ik studeerde willens Engels en Frans op Bohemius, hier in Ljouwert, lerarenopleiding. En dus ik hier wel een beetje oorzocht in die twee talen. En daar heb ik me door in verdiepen. En het wie exa. En ik vond het geweldig. En het kreeg me te pakken. En het was een passie van me. En dat is uiteindelijk op het moment van no. En dat komt dus door die ervaring in Hongarije. Toch even waarom naar dat Frans en het Engels? Maken die dat ook voor een soort van francofiel of een anglofiel of net? Nou, We best heel vaak naar die landen west, net alleen vanwege de taal, maar de cultuur en de sfeer, zeg maar. Dan horen we een echte reiziger daar. Ja, we gaan een hele soort in Engeland reizigen. Wat spreekt hij daar zo En voor? ook in Frankrijk. Ja. Maar ook omdat wij dus door de muziekgroepen derk uitnodigen waren. En dat komt ik zo goed van pas, want in onze onkundigingen kennen wij dat in het Nederlands, of in het Engels en in het Frans van. Ja, in Engeland, ja, daar kom ik wel heel wat in thuis. In een bepaalde sfeer. Het jongen is daar geweldig. En die folkfestivals die we daar meemaken en de sing-arounds. Daar heb ik voor het eerst meemaken. Een sing-around. Nee, wij kwamen daar met Nana en Ines. Wij is dan Gjalt Bosma en ik. Mijn Nana en Ines kwamen we daar in... Ines Timmer, hè? Ja, Ines Timmer. Kwamen we daar in Bracknell. En wij kwamen daar beneden. Het is een soort, ja, heel mooi lawnhuis. En daar onderin wie een kelder. Er wie een hele soort mensen. En het weer druk en alles. En in één was het deerstil. Wij voelden in een pauze. Dat wisten we net, maar we voelden in een pauze. En toen waren we deerstil. En toen ging de sing-around, die ging terug. En toen weer er een vrouw en die zong... On a morning, in the month of May, I heard... Nou, hartstikke vals. Maar het weer deerstil. Ja. En dit had zo'n indruk op me maken, want zij... Waarom? Gewoon een uitstraling? Ja, het ging net om de techniek, het ging om haar gevoel. Zij, nou, ik ken het nog... Ja, nou ja, maar dat wist het nog. Ik ken het nou, het is zo mooi. Ja. Dus zo zei je gevoel, het gaat er net om. In dit geval net hoe het uit je straat komt. Hè, of het nou... Nee, maar menen dus. Ja, het weer saperjocht en iedereen harken. En dan komt er ook weer een refrein en de jonge mensen mij. Dus dit had een diepe indruk maken op us alle fjouwer. En dit soort dingen hebben we vaker mee maken in Engeland. Het is geweldig. De Engelse taal is heerlijk. Ja, en Frankrijk is weer heel oors. Die hadden net die sing-arounds. Maar ja, op vakantie, nee. Ja, dat hebben we een paar keer. Maar wij gaan eindelijk net op vakantie. Wij gaan op muzikale reizen. Daar werd wij uitnodigen worden. Daar gaan wij heen. En daar bleven we dan een paar dagen heen, als dat kan. Nooit eens een weekendje boekt ergens, even een stedentripje of zo? Dus? Nou ja, in het verleden wel. Ja, dat hebben we wel eens dingen. Ja, Praag hebben we wel eens dingen, klopt. Ja, Rome hebben we wel eens dingen, ja. Ja, was bij die, ja, net alleen in die muzikale vreun, maar ook die partners, zeg maar, deels. Dus natuurlijk de liefde van de culturen en de wereldtoer en de grenshoer. Had je ooit zelf de behoefte gehad om die ik in Boetland te vestigen, bijvoorbeeld? Om de wereld werkelijk te bereizigen en dan 2, 3, 4 jaar voor te gaan? Nou, het rare is, ik ben net ambitieus. Ik hoef net iets. Ik hoef net naar New York of in Ziggo Dome staan of in de Ahoy. Ik wil eigenlijk ook net beroemd wezen. Maar ik wil wel heel graag zongen. En speel je met oren. Dus ja, dan treest wel naar boeten. En dan was ik wel graag uitnodigen worden. Dus dan maken ze die zelfs wel bekend. Maar ja, ik hier best wel eens... we hebben zulke mooie ervaringen in zo volle nou, je bent bij de Saffold van de wereld, zeg maar. Ja. Nog Amerika, Ja. Zo Europa, Ja. noem het maar op. Ja, we hadden wel... En je hebt natuurlijk heel wat hier van oren, taal en cultuur. Ja. Goh, het zo logisch klinkt dat je zegt, we gaan eens een periode daarheen. Ja, maar het had net in mijn teense omdat ik werken. Ja. Dus ik zit op squallen en dan is het boem. We zijn wel eens een keer 12, 3 maanden in Amerika hebben we rondreizigen. Maar dat moest ik dan alle keer regelen op squallen. Ja, maar ja, dan ben je echt een reiziger. Hè? Ja, dan ben, ja. Maar de teens om eens te vestigen, nee.
Dat hebben we nooit gewoon, nee. Toch wel een beetje in Nederland of Friesland? Nou, weet ik net, ja. Leun Ja, ik moet zeggen, ik zou mij wel vermijden kennen, ja, ergens zoals in Nederland of... maar het is wel zo, als je dan weer rondkomt in Friesland en je kan weer het Fries praten, dan is er iets in mij dat komt wel thuis. Hè, in je eigen taalgevoel. Ja, want Nana is eigenlijk met Ljouters wordt opgegroeid. Ja, Doe gewoon maar het Fries. of ja, net? het Friesk. Ja. Een beetje gay of net? Of zit er nog een... Nee, want dus hij weer wel een opruchte Fries, maar us mem wie een Grunninger. Ah. Ja, die kwam uit Scheemda. Hij is geen daar. Ja, dus ik zei... ik zeg wel eens, ik ben eigenlijk een heel bloedje. en dus mem, die leerde het Fries wel. Dus hij Had ze zei... praat of net? Ja, maar ze hier dan altijd nog wel eten koken. Dus ik ben opgegroeid met eten koken, wist wel. En een vergadering. Ja. En nou is het een keerkomst, want letter in mijn leven, omdat wij ex jongen gang in het Fries, kwaad ik mij bewuster van de Friese taal. Ja, dan wordt het echt meer op de regels letten. Ja, en dan ga je er wat nennen. En dat is wat hoort dan gewoon een spreektaal met eten, zeg maar. Ja, en ook dus mijn collega's wel van wat spreekst toch geen Fries? Ik zeg wel eens, ik spreek geen één taal helemaal goed. Net, want in het Fries zit het Nederlandisme, in het Nederlands zit Friesisme. En net, dan hebben we het nog net niet zo de orentalen. Hè. Dat spreek je een ongeveer. Ja. Hè, net vloeiend, maar wel een ongeveer goed. Komt aardig bij het hele geven Friskut volgens mij. Maar Ja. perfectie besteedt gelukkig net in dat opzicht. Nee. Begin naar de muziek. We draaien aan het begin van het programma Kaito. En het nummer Parafino. Ja. Waarom dit nummer? Ja, nou, ik vind het een heel mooi lied. Het is een tango, een mooie ritme. Ja, weer mooi jippener. Ja, mooi. Ja, en er zit een wutgrapje in. Want een kjes wordt maken van paraffine. Paraffine. Paraffine in het Esperanto is parafino. Okay. Maar als je dat in twee aankrijgt, dan krijg je para, fino. En dat een paar is een stel. En het eind, fino, het eind van de stel. Het gaat door twee motten. En die donsje, die worden eerlijk op elkaar. En ze donsje om een kers heen. Die maken is van paraffine. En ze doen ze eromheen en ze doen ze. En de hele vrouw is een grote inspiratie van elkaar. En ze beseffer eerlijk. En dan op een gegeven moment gaan ze dus in die vlam. En dan gaan ze op. Ja, dan vlammen ze op in het lucht. En dat is dan parafino. Ja. Uiteindelijk toch wel de leerde, hè? Ja, het eindigt wel een beetje zielig. Maar we zitten dan in het volgende lied. Dat gaat dan over een aap. Dat ze reïncarneren in die aap. Oké. Dus dan valt het weer een beetje daar. Ja, je kan wel rondbreiden. Ja, wordt het een dramatisch einde. Ja, bij de leefde jerk een beetje drama, toch? Of net? Ja. Nou, zei dat. Ja. Bist je wat een drama queen of net? Absoluut net. Nee? Nee. Ik ben ontzettend van de harmonie. Ja. En, maar wel een fanatieke niet in. Ja, ik ben wel dreun. Ja. Maar dat had nog steeds, vind ik. Net in mijn mening. Nee, precies. Ik ben net heel wat dreun. Maar was scherp en was dorst en hoe je uitdrukst en was verstierst. Ja, dat wel. Ja. Dat wel, ja. Maar geen hysterische drama queen. Nee, zeker niet. Nee. Had ik wel weer wat, toch? Ja, dat is wel zo, ja. Maar misschien had Nana wel een ooridee over mij, hè? Zo best kunnen. Het moet net al te privé worden, want dan begin bij muziek draaien. Ik ga van al die platen opkrijgen van mij. En ik neem dat altijd de horrorvraag, want we vragen gewoon echte muziekliefhebbers. En in dit geval nog mij een makker om 4 platen te zien. Dat is eigenlijk een onmogelijke vraag, maar stiekem vind ik hem ook wel heel grappig. Ja. En dus kwam het voor mij 8 nummers hoor, dus er was toch echt een keuze mee. Ja, de vraag is wreed. Ja. Maar ik woon nog wel jaren litten Wilde Veert. Dat is een tekst van Tini Mulder. En de muziek is van Nanne. En het is een peteer tussen een klipper en een orkaan. En die klipper zei het in de orkaan. In feite bestow mijn skipper. Do stuurst mijn skip. Terug de wilde sturen wegen. En zo nou en dan komt het even wat in rijstiger vaarwetters. Maar daar gaat het lied een beetje over. Wilde Veert. Zal eet mij weer in snelle havens te wingen. Eng is het land, vrij, jij weer en wien. Voor het vlechtere mannen, zielen tocht hier lang. En sterren schieten fluitend uit haar banen, als touw het
ontroering, hondenhorst, orkanen, met jagers der die wilde moed het bol. Ien kwatte stoemen had dienst warm. Wilde Veert, mooi nummer. Draaien we dit al even van Noorderwien. Dat was te klein met mijn gast. Want dit weer een nummer van Nan en Ankie. Soms ik ze met Nannen en Ankie. Ik moet aan maar even hoe dat precies zit. In ieder geval is Ankie van der Meer mijn gast. Zangeres, vrouw van taal, vrouw van de vrood, mag ik er bij zitten. Hoe zit dat eigenlijk? Want ik zie soms cd's van hem en dan is het Nanne en Ankie en de oren Nannen, mijn komma en je had het op verschillende wijzen kunnen, hè? Ja, en dan jet iets hier nu Ierald of Kottingzeil of Keita en toen gaan wij together wat meer spelen en toen zijn we Nanne en Ankie, maar de meeste is een Nanne en Ankie. Dus toen hebben we dat grapje, zoals het klinkt, dat hebben we op een paar cd's oornam Nanne en Ankie, maar toen zeggen we dus dat mensen dat we moeilijk vinden om te schreeuwen. Ja, we moesten de apostrof op goede plak zetten. Dus toen ben we weer omgang naar Nanne en Ankie. En het voordeel is dat dus men onze namen kent. Ja. We gaan net een artiestennamen. Nee. Nou, je bent tussen vooral vreemd, zeker hier in Friesland. Muziek. Wat de muziek draait thuis vroeger in huis of net? Of iets stil? Alleen de klok die is jaren. Ja, nee, ik ben in Burgum binnen. En daar wie alleen nog maar de radio. En dan, zo'n radio. Zoiets. Ja, zo'n ouderwets. Zo'n heel oud ding, ja. Maar nee, net een hele soort. Maar doe verhuizen als gezin naar Hotel Oude Schouw tussen Akrum en Jeesem. Daar is een hege bregen en daaronder leidt Hotel Oude Schouw. En dat hebben mijn heite mem een aantal jaren rund. En toen kregen mijn zuske, mijn 2 jaar oudere zuske en mijn 4 jaar oudere broer, die kregen een grammofoonplaat. En toen waren daar nummers draait. En wij gingen in Akrum op de legerskwallen. En wij kwamen in de 4e van de legerskwallen. En Didi en ik had een tweelingzuske. En vandaar dat ik zeg wij. Het is geen koninklijke meervoud, dus begreep dat goed. En wij moesten altijd van Hotel Oude moesten wij fietsen naar Squallen. En wij waren de enige bandjes die op Squallen oorbleuden in het Skoft. Bij meester Venema, Gerrit Venema en juf van Swol, Klaasje van Swol. En daar is mijn liefde van Veskes ontstond, want juf van Swol hier een gitaar, meester ik wel eens een keer, en dan zongen wij in het Skoft, in de lunch Skoft, zongen wij Veskes. En die skreuden zij fonetisch voor us uit van knock 3 times on the ceiling if you want me. En ik Italiaans. Maar het bijzondere is dat Italiaanse Veske, dat klinkt nog heel tijd. Maar ik weet net hoe het kroost. Maar Lulio, Colbene, Ketty, Vogel. Je kreeg nog eens waar wat bijles dus eigenlijk haast. Ja, en daar... Muzikale bijles. Ja, en daar is mijn... daar is die leefde van Veskes is helemaal tabloeikaam. En maar horen we een beetje de soundtrack van de jeugd worden dus? Die Veskes op Squallen? Ja, zeker, ja. En doet wij letter verhuizen naar het Griep. Toen kreeg mijn heitemem, die kregen de Skamei, Sociaal Cultureel Centrum in de Skamei. En toen wie ik 14 op een gegeven moment en ik hier zo'n behoefte, een zielenbehoefte om jongen te kennen. En toen dacht ik van misschien is het handig als ik gitaar spelen leren, dan kan ik mezelf wat begeleiden. En toen had ik dat dus niet, dat mocht van mijn heitemem. Achter Joni Mitchell, dat soort artiesten. Ja, Joe en Baez. Ja. En dan kwam ik naar Burgum te spelen bij een nicht. En daar heb ik dus gitaar spelen geleerd. En toen kwamen we in de American folk songs actelaan en in de Engelse folk songs. En, wie het voort folkmuziek? Zij die dat, ja. Maar wie dat bedijk voort? Dus we dienen eindelijk geen klassieke... Nee, het dienen eigenlijk direct wel Veskes. Ja. Nou, dat, fantastisch. En er wie ik een oorfamke en Boukje hier, dus dat weet ik nog wel. En die zei dat zij hier contact met een jongen uit Burgum en die hier een gitaar met stalen snaren, stielen snaren. Ja. En wij hier natuurlijk een klassieke gitaar. En die leerde haar nog oren folklieden. En ik denk dat ik een eerst
18 wie. Toen wie ik in Burgum in Toeberg en bij de bar stond ik. En het wie ouder aan de gang dicht. En er stond een jongen bij de bar. En ik rijd ze met hem in gesprek. En ik denk, wat is dit een aardige jongen. Hij kan luisteren. Wat een aardige man. En dat is ook wel een aardige. Hij kan luisteren. Ik doe al een heel... Jongens op die leeftijd en luisteren, dat is een probleem, hè? Ja. Nou, ik had zelfs een heel innerlijk een heel groot proces mee maken. Maar ik vond communiceren altijd moeilijk. Heel moeilijk. Is verlegen? Ik wie echt heel verlegen en ik hier minderwaardigheidscomplex. Maar ik vond echt dat mensen net naar elkaar harken, maar het elkaar praten. Daar heb ik heel wat onder lid. Heb ik heel moeilijk vond. En deze jongen kon luisteren. Ja. Wauw. En die blikken, dat wie de jongen werd Boukje dan hennegang om gitaar te spelen. En dat wie Gjalt Bosma. Wat een mooi verhaal. Ja. En nou, ik word dat natuurlijk ook wel. En Gjalt die wennen in Nietap, bij Roden. En hij kwam in het weekend bij zijn heide mem in Burgum. En vanaf dat moment ben ik er elke vrede jongen hennegang. En speelden wij Veskes op het Kemmerke. Oh. Dat is wat we deden. Nou. En op een gegeven moment wie er een vriend, het wie een hier letter. En die zei tegen Gjalt, als toch geen werk maakt van Ankie, dan doe ik het. Dus toen had er een werk van me maken en ze kwamen bij ons stel dan bij elkaar. Maar dat had wel dikke je door. Hè? Ja, maar doe je zelf zoiets van, ik wacht hier rustig hoor, ik neem geen initiatief. Het weer net zo goed bij me. Nee, hè? Nee. Wist lang bleef dat spielenkoers en dat er lust. Ja, nou precies. Nou zo. Ja, wat een verhaal. Ja, en Is dat nog steeds trouwens? Dat mensen praten maar net luisteren? Ja, maar ik had er nou net zo volle les meer van. Hey, en dan had ze weer geproduceerd social media en daar werd heel wat op oorraast, letterlijk. Ja, maar dat vermijd niet meer, hè? Dat vermijd ik. Ik doe net een hele soort Facebook, want daar gaat die tijd, daar vliegt die tijd. We hebben eigenlijk geen televisie. Sorry. Nee, dat mij. Nee, dit komt gewoon op internet. Knip hem maar uit. Ja, dit is gewoon oldschool radio. Ja. Dus wij jouwen u steeds net aan dat soort dingen. Nee. Had je daar geen zin in of ergens te doen? Of rekkers dan hoe prikkelt of zo? Terug televisie of zo? Dat kinderen, te volle indrukken, te volle... Oh, maar er is zo'n soort oren-dingen die wij... Er is maar zo volle tijd. Er zijn maar 24 oren. Ja. En dus hoe doe je dat? He, hoe besteed je dat? En van een groot part is dat gewoon in de muziek. En dus toen mij de vraag stelde van was het ook een podcast dwan? Doe dacht ik letter van, doe ik een Iris 15 weer. Doe kamer in het Nijs dat er in Chili Victoriara of Gara, ik weet net meer hoe ze het uitspreekt, in 1973 deersketten is. En doe hier dus die koep, dus Allende wat uitzetten. Pinochet kwam onder macht. En deze Victor Gara, dat was een fantastische zanger. Hij was een leraar, hij was een singer-songwriter, hij was een dichter, hij was theaterdirecteur en hij was communist. En doet die omwenteling kwam, doet die koep west is... ben zij op de universiteit, met een hele grote docenten en studenten binnen in een stadion, Jait, in Santiago. En daar is een aantal dagen zitten. Maar zie Veskes, dat wie een Veskes hoe leefde en hoe vrede en hoe sociale rechtvaardigheid. En die Veskes, die koe ik alle. Ik ga hem helemaal... Alles heb ik bestudeerd en ik had oorzetten en ik hoorde meisje jongen wie in het Spaans. En ik vond dat dus geweldig. Dus de muziek en dat wie echt folk. Dus het zie het sabot in mijn lippen ben ik sabot in die richting van de folk uit. Ja, dat vreemd. Ik kijk stiekem af. Best er wel eens boeten west? Best wel eens gewoon naar een popconcert west of naar een... Ja, joh, maar ik ben een rock'n'roll fan. Nou, kijk. Ik ben echt in van de jaren 60. Dus doet wij op het Skouw wennen. En mijn broer en mijn zus die draaiden die nummers, maar daar wie ik top op. Ja. En van Ad Visser. Ja, Ad Visser. En ik wie Penny de Jager als danseres. Penny, ja. En ik wie wij van Shocking Blue. En ik tekende die vrouw in mij. En ik vond het geweldig. En dat is op de dij van de Beatles, de Rolling Stones, Elvis. Als ik die klanken dan gaat mijn lichaam springt doorheen en dan swing ik. Dan echt dat de
spotten, de vonken van... Oh. Fantastisch. Oh, wat Ja, mooi. ik vind het zulke mooie muziek. Ja. Maar zelf heb ik daar net in zitten. Nee. Ik nooit proberen of eens een keer prikkelen. Goh, dat zoek nog wel eens wollen. Of gewoon, nee, dit wil gewoon die kant op kleren. Ja. Nou ja, en maritieme muziek en soorten shanty-achtige dingen. Of lieden die te krijgen hebben met de zee. Ja, je waren verder op praten. Ja. Want er valt van alles nog te bespreken. We gaan weer naar muziek daar. Ik let het maar aan die hoor. Wat al zei, er is wat meer dan 4 platen, mijn naam. Ja. Dus welke ken ik van die draaien? Ja, nou, toch maar Windroos. Want Nana en ik hadden gerne een heel groot maritiem repertoire, wat ik correct zei. En dit lied, dat gaat over een schooner. En die heet Windroos. En dat bestaat dus echt. En de bemanning van dit schip wil op een gegeven moment een cadeau aan de eigenaar. En toen had ze Nanne vregen was het een lied schreeuwen over de Windroos, over dit schip, over deze schooner. En dat is een 3-luik worden. En dit is een van die trijveskes. En het titek. Zeilend juweel. Windroos, windroos, schoener genoemd naar de bloem van kompas. Windroos, weergaloos, zeilend juweel op de wijde plas. Bevoorrecht is diegene die op jou de schipper mag zijn. Die zal geven, instructies bevelen. Die mag spelen voor schoenerkaptein. De lijnen aan te halen. Wat een eer om aan het stuurwiel te staan. Om jouw koers te mogen bepalen. Als bemanningslid mee te gaan. Windroos, windroos, schoener genoemd naar de bloem van het kompas. Windroos, weergaloos, zeilend juweel op de wei. Zeilend juweel. We draaien het in deze aflevering van Noordwin. Bij Joert Ankie van der Meer te gast. Muzikanten in hart en nieren. En even hoe dit nummer. Wat is het verhaal hiervan? Want je spelen dit nog steeds regelmatig, hè? Ja, dit is het gaat dus over die clipper. Ja. Nee, schoener, wat ik al vertelde. En het is eigenlijk een levenslied over dit skip. En de bemanning had dus na een vregen was toch een lied schreeuwen over dit skip. En dat is dan uw cadeau aan de eigenaar. Ja, wat kon je met skip al? Of is dit gewoon een soort in opdracht wij als het ware? Nee, zo'n opdracht. Ja. En daarna hebben we het skip beter kennenleerd. We hadden op West. Ja. En dit lied zongen we dan ook wel op maritieme festivals. In Frankrijk of werd we dan maar binnen of Amerika. Ja, want hoe ben je hem daarin verzeild rekken? Letterlijk verzeild in die maritieme. Ja, nou ja, Want op een gegeven moment maak je de stap een beetje naar de folkmuziek. Ja. Nou, die stap is misschien net zo heel groot. Nou ja, de laatste... Hij zelf hoort een boordje hoorn. Nee, wij net een boordje hoor. Tenminste, nee, dus hij het wel. Gewoon een lietsboordje om te visken. Ja. Maar nee, zelfs net. Maar in de begin jaren 80, toen vregen Nanne, die vregen om jou te mij van wil je bij Ierald te komen. Dus in die laatste jaren van Ierald ben wij daarbij geweest. Dus wij weer dan met elkaar muziek ontmeidjen. In 86 ben ik dus als danseres meegang naar Hongarije. En in 87 wie het laatste optreden van Ierald. Daar waren wij ook bij. Dat was in Amicitia. Dat was bij Tjoch te zien. Maar ondertussen wie Nanne, mij, Marita, Marian in een groep kwamen en die heette de Perelaar. En die wie ook aan de skoft dwande. En later, echt misschien een jaar later of zo, toen vregen ze mij of ik daar ook inkomen wil bij die Perelaar. En toen hebben we ons nou maar verloren in Kottingzeil. En Kottingzeil is een zeemansterm. Ja, en toen ben we ook wat meer hebben we stallijn op maritieme muziek. Wat wie de aanleiding? Vond je het gewoon mooi of leuk? Of win je meestal chinkam of weet ik vallen? Hoe kan je interesse gaan eerst naar die maritieme kant, is maar? Nou ja, die Tjoch-festivals die begonnen en het Tjoch Traaien wie in Warkum. En toen de organisatoren onder oren Nanne, die binnen
op de vuurtoer west bij Workum. En daar waren Rijt de Jong. En die organiseerde al 4 jaar lang de strontrace. Ja, en ze won de Jannes ervoor. Ja, en Vond ze wat bijzonders haar. Ja. Maar dat is voor hem dus eigenlijk het was eigenlijk een hele lietse vraag. En- Ik heb daar eens een keer wat van doen aan. En die waard heel grut. En vervolgens ging de hele wereld door mijn Precies. maritieme concerten. Ja, dus ze worden dus de maritieme Toevallig muziek- was het haar. Ja, precies, ja. Ze dreeuwt het lippen die een kant uit. En dus... Wil ze in beide blijkbaar limmen op het wetter net echt ambiëren. Want hier, Nou, maar we gaan zo het zielt. Dat wel? Ja, maar we hier net zelf, we gaan een hele soort zielt op de bruinvis. En op de Jantje en de Galant. Ken je hem Dus zelf als zielen? als... Matroos. Ja, als matroos. Zeg maar. Ja, maar wij Ondersteunend, moesten, ja. we gaan ook tussen Engeland en Frankrijk vinden. We 3 weken wel en dan moesten we wachten, rennen. Nee, we gaan wel een hele soort... Ja, je gaat wel wat en avontuur op het wetter Ja, houden. ja, en ik onder Valkhuizen en ja, zeker. De real deal. Ja, inderdaad. absoluut. Ja, ja, geweldig. Ja. Ja, wel 20 jaar. Ik toch een beetje waarom in de tijd, want hier had het hele verhaal kennen we net doen. Maar hoe weer het van die manier zien best verneemde groep? Want wie een grote naam het natuurlijk, net alleen in Friesland, maar ook de Boeten, om daar niet eens een rol in te krijgen. Nou, dat wie echt heel wat. Ja, echt, Want echt toen zei ze, ik ben heel wat. eigenlijk net in van de vakgrond. Ik wil Nee, graag precies. zongen en optreden, maar Ja, nou, ik denk hier al, had weer wel een begrip. ja, nou, ik kijk al toch van, ik weet net of ik dit vertellen zelf net, maar Niks maat. Nee. Maar dat wie wel even een oergang dus. Dus die in het midden van de belangstelling. en als de even zien, hoe mag ik dat nou in vertellen? Doet ik 8 hier weer, toen werden we nog in Burgum en daar was een cruisekerk. En ik weet nog, ik ren muisheid en mem over dat begrafenisplak en daar lezen al die mensen, die deerde mensen. En mijn militie holtje van 8 jaar, dacht ik van jeetje, die mensen die lezen hier wel 25 jaar. En toen dacht ik van nee, sommigen lezen hier wel 100 jaar. 100 jaar is een eeuw en doe sloeg. Sloeg de paniek wat daar? Nee, Oh. de zin leerziet. Oké. Wat is het lim zinloos? Ja. Zinlees. In die zin Ja. van de Dus doe ik circle nog maar of life als het ware. En, Ja, en- en een lijst. ja. Dus dat weer een Maakt je hele... een heel leven drok. Ja, weer een hele ingrijpende ervaring van mij. En jong. dat wist ik net. Ik bedoel, achteruit denk ik van wauw, dat badden doe. Maar toen gingen we dus naar Oortskou. Toen kwam ik dus bij meester en juf. Toen kwamen de veskes in mijn lippen. En veskes, wat is er nou mooier dan veskes? Het is zo geweldig. Veskes filter je emoties. Van vreugde en van verdriet en van lulkens en van frustratie en van skint me. En veskes is zo geweldig. En als je net hechtest aan hoe een veske uit die straat komt, hè, of het nou, als het nou krast als een kraai of jongs als een engel, dan krijg je die positieve vibes, die krijg je in die. Zoals die En- vrouw in Engeland dus. ja, en dat weer dus heel wichtig. Trouwens, dat besef ik me nou pas nog met dit petera. Dus die zinlezen ervaring, die veskes die ten ierletter in mijn lippen komen, dat spoor van die veskes die ik verder volg. Ik wil gitaar spelen. Op mijn 16-jarige leeftijd komt er een groep in mijn lippen dat kon ik net leeuwen. Ierald. Goedrum zeggen. Wat vond ik dat geweldig. En in het Friesk. Fantastisch. Net wetende dat ik een aantal jaren later in die groep zit. Nou ja, hoe gek kan het rennen? Hoe gek kan wennen. Maar ik ontwikkelde in mijn tienerjaren ik wel een minderwaardigheidscomplex. Ik vond het moeilijk om te communiceren. En toen ik 18 jaar weer hier het hier eigenlijk ik was jongen. Toen woek je wel wij. En dan wist op zo'n die punt in die lippen belonen. Ik merk dus dat het me nog heel iets emotioneert. Dat kist toch net verder de algroen in. Mijn ziel wie zwart. Mijn uiterlijk net. Ik blondeerde door mijn hier ik al. Want ik wil aan de boetenkant lucht wezen. Wist wordt compenseren in dat opzicht? Ik denk het wel. Ja. Ja, ik denk het wel. Maar mijn ziel wie zwart. Maar doe ik op mijn 18e die ervaring hier dat ik zat diep zonken weer, dat ik net dieper koer, toen draaide dat op een nacht in één om. Zo. Ik wie nog hield dit op de oorgroen, maar
met de kop, of nee, boppen. En sa in die jaren de nij kroep ik sa uit die algroen. En het had te krijgen mij, door haast net het rug om je te wijzen. Ik wiek heel eenzaam, hele pad. Want ik kom uit een leuke zin, een goed gezin. En ik had een tweelingzuske. En we zeggen wel eens tegen elkaar, wat hebben wij dat toch goed dien dat we deze tocht te gerren op ierde rennen. En mijn 2 jaar oudere zuske Gary ek. En Klaas, mijn oudere broer. Dus ik kom uit een heel leuke zin. En toch zit dat in je. Daar ben ik gewoon mee binnen. Ik ben gewoon binnen mij een wond in mijn ziel. En Ervaar dat nog wel eens? Of? nee, die is heeld. Ja, kreet. Ja, die is heeld. Ja, ik verbaas me. Ik wil een liedspietje dat ik emotioneel hierover, maar de wond is heeld. Maar een wond, er kan een tin laagje oer zitten, maar het kan echt nog wat steviger. Dus ik ben eigenlijk nog wel heel die dwande om dat steviger te maken. Maar de eerste zien hier, en dan zie je de Ierald periode, zie je er echt bij in. De eerste zien hier van mijn lippen dat ik op het podium stond, had ik een hel vond. Een hel. Verschrikkelijk. Waarom gaat het met trouw dan? Omdat ik wist, dus als ik op het podium stier, helemaal Ierald, maar want ik zie het ook met geld in Ratatouille en in Flatfolk, met Herre Hiemstra. En dus we hier alle groepjes en we speelden op het jog. En geen iemand had dat van mij weten, maar mijn innerlijk, ik zei al, ik ga innerlijk een hele grote reis maken. Die zie je er op het podium. Elke keer als ik op het podium stond, dan zeg ik naar het publiek. En ik weet ik nou wel, dan zeg ik, zei het men bijvoorbeeld te zitten. En dan zei ik in gedachten, zei ik in het publiek, sorry mensen, je matte naar mij zien. Ik mat je steen. Oors kom ik ergens net oorhennen. Maar het liefst zou ik door het grond zakken. En dat had wat zie je niet worden. Dus wie een hel. En elke keer als we een optreden hier dan, oh, wat erg. Oh, vreselijk. Het klinkt haast als een soort therapeutisch iets dus. Dat wie het. Dus, maar wat een uitdaging, omdat zie je niet uitdaging. achter. Want je mag een pro optreden. de hele ja. Maar ik had dus eindelijk en ik ben het publiek, kijk, ik had het publiek in mijn lippen, bedank ik een hele grote mensen. Hield dit weer, want zij hebben mij de kans jong om daar te staan. Maar ook de muzikanten, Ierald en Marita Marianne en Gjald, de mensen, die hebben mij de kans jong om het podium te staan. En zij werden zelfs volle zelfbewuster. En ik wie altijd maar onzeker. Ja. Maar omdat zij zelfbewust waren, gang ik wel mij. En blijkbaar wie is goed genoeg. Dat is net je stenen die onzekerheid. Ja, zeker. Goed genoeg zangers en optredens. Ja, en ik ga ik wel flair. Ja. Dus ik die je samen. En absoluut een uitstraling. Dus de pakste zaal wordt denk ik. Ja. Dus, ik maar altijd achter een soort filter. Dus. Ja, ik word helemaal net steen. Maar ik wist wel, en dat is een van de droveren, ik mat hier terug. Zo vond ik het eigenlijk echt vreselijk. We hebben wel 20 jaar gang we mijn hemelvaartsdagen, gang we fjouwerdagen op bijvoorbeeld de bruinvis. Dat is dus mijn 8 mensen bovenop elkaar. Nou, dat vond ik eigenlijk helemaal net leuk. Want ik hoorde net van mezelf. Dus dan kist ik net van oren. Dat is die zelf in het paard. Dat is die zelf in het paard en onzeker. Maar in die 20 jaar ben ik kaam tot het punt dat ik er naar uitzeg. Dat ik dacht van, oh wat leuk hoor, 14 dagen geven we mij z'n allen. Dus ik kwam heel tijd meer wel in mezelf. Maar het wie misschien wel rondom mijn 42ste dat het een beetje begon aangenaam te worden. Ja, en dan werd het gewoon wel heel tijd ongenamer. Ja, maar ik kan een hele grote reis maken in mezelf. En dat had te krijgen met zelfliefde. Ja, dat is gewoon heel wichtig. Dus ik weet wel een beetje waarom dat ik op de Ierde ben. Ik ben hier om te leren wat liefde is. En dat weet ik al heel lang. Maar ik dacht heel tijd van, nee, oren mensen, maar dat is het net. Het is naar die zelfs. Dat weer wichtig. En hoe meer... En bijvoorbeeld Nana had dat. Die
dat is heerlijk dat ik dus mijn iemand ben die dat gewoon had. Maar hij had oren dingen misschien, maar net dit. Ja, nou ja, het Nederlandse filosoof die zei het leven is een gedoetje. En dat geldt voor iedereen natuurlijk. Ja, en ze had uiteindelijk elke keer had was zijn verrakseling natuurlijk. Ja. Maar die ene verrakseling is wat jipper en zwidder als de Ja, het is een innerlijke verrakseling die aan de bovenkant net te zien is. Maar goed, toen zei het het is een reiswest en een reis begin je, maar toen had ik het eindpunt. Ja, wanneer ben je er, maar... Ja, nee, ik verheug me nou. Ik ben nog wel eens zenuwachtig. Dat hing het af van wat we door zoveel verschillende dingen. Als het altijd hetzelfde doet. Dat is dus net zo. Wat wij in Straatsburg door geaast is heel oors dan wat wij juist jong op een kediek die hebben. En er zijn zulke oren dingen. Dus daarvan we toch alles uit de holle. Wist het wel. Zo. Maar, sorry, dat is de koffie. Ik ben dus nou... in een hele fijne periode in mijn leven onbelangen, in mezelf. Een happy pensionada. Dus. Pre. Ja, nee, dat ene woordje. Goed, wij gaan weer naar muziek daar. Ja. Jo, mij het zitten. Ja, Universal Tree. De tekst is van Michael Rhodes en de muziek is van Nanne. En het is een... wij dragen dit lied altijd op onder de bjemmen in een vrouw. En het is een lied over eenheid. Wat ik zelfs heel goed vielen ken. Ja. Universal Tree. I am the life within the tree. I am the light is me. I am the leaves containing light. I am the tree that shines so bright. I am the light that shines the tree. I see you, you can see me. I am the fire of inner growing. I am the light of deeper knowing. My roots are anchored in the earth. My seed is gone, I am its birth. I am a tree, my beauty bright. I am a tree, I am the light. I am the singer, I am the song. I live in the light where I belong. I am a tree, I am its grace. I am the leaves, they are my face. I live in the light where I belong. I am the singer, I am the song. The Universal Tree, Nan en Ankie en The Song of Life. En zij, ja, die ene van dat duo. Ankie is Jort bij mij te gast, dat je correct inschakelen. Je had het leven door de muziek. Hoe taal, Esperanto, maar ik het Frans en het Engels, hoe het erbij kwam best. Toch even nog die libben als lerares. Als je op een muziekpodium staat en dan breng je een verhaal over. Dat geldt natuurlijk voor een lerares ook. Hoe hast u dat altijd volhouden, ervaren om oren een taal te leren? Maar dat is wat oors dan een verhaal vertellen natuurlijk. Hè? Ja, ik zeg wel eens, ik heb een paar passies en een van die passies is lesjaan. Wat is dat zo? Dat is zo geweldig als het bij mensen just dat een kwartje valt. Dat is zowel in het Frans als in het Engels. Ja, daar krijg ik een kick van. Ja. Als ze iets begrijpen. En doet ik Engels en Frans joeg, nam ik altijd de gitaar mee. Altijd. Altijd? Ja, altijd. We sluiten de les altijd al mij een versje van Bye Bye Love of Hello Mary Lou of in het Frans een mooie chanson. Ja. Dat die ik altijd. Maar de laatste 12 jaar, want ik ben al 64, ik mag nog 2 jaar voordat ik Drees helje kind. Ja, Drees is nog net bij die onder Nee, dat is nog net best. Nee, maar ik heb ook besloten om te prepensioneren van 1 augustus vliegen hier. Ja, maar mist het, hè? Na de laatste 12 jaar heb ik geen Engels of Frans jong, maar heb ik Nederlands jong en nieuwe Nederlanders.
En, heel andere dynamiek dan heel- was daar voordienst. Nee. Ja, heel oors. En in het begin nam ik mijn gitaar mee. Maar ik kwam er al heel gauw achter dat slag het net. Ze gaan oortaalgevoel. De textueel bezig nog net. Want dus dat was best heel lastig. Dus toen had ik dat een heel skoft. Had ik het net met die en wilst het eindelijk wel heel leuk is. Nou, toen had ik eindelijk echt nog vestjes maken zelf. Ik meisje veel je vestjes, hè, maar voor dit doel koek wel vestjes scrollen. En dat deed ik dan nog wel. Wissel dan stamst dat in mensen. Hè? Van ik ga naar school, hè? Dat soort dingetjes. En niet ik ga school. En, dus dat had ik heel lang dien. Rond met lesjaan. Maar ik zeg, er zit ook een hele soort gedoe. Ja. Van financiën en administratie. Voorbereiden natuurlijk. Ja, maar dat jet bij de passie van het lesjaan. En dat jet erbij. Ik het nijsje en weet ik volle wat. Ik zit maar na 20 jaar nog de les in jaar maar. Ja, want het wie nooit hetzelfde. Door hast ik in het Nederlands doe ik dat joeg. Er zitten mensen van verschillende niveaus. De ene zit maar in thema 1 en de andere in thema 8. Dus door kist net werkje. Met de hele groep. Dat mast oren creatieve oplossingen van vinden. Ja, maar ik had dat wel mijn soort willen en plezier dienen. Maar ik wie echt wel een beetje de meest gefrustreerde docent Nederlands in Nederland die te wie. Oké. Ik spreek Esperanto. Ja. Ik hier bijvoorbeeld een cursist uit Eritrea. En die wie mij zien vrouw en twabijn wie ze vanuit Eritrea vluchten naar Zweden. Daar hadden ze 3 of 4 hier wennen. Moesten het Zweeds leren. Konden daar net blauw op die manier. Kwamen in Nederland. Hij kwam bij mij in de groep. Moest Nederlands leren. Dat was een moeilijke taal, Willem. Ja? Jongen. Moest dat leren. En dan dacht ik van... Konden we nou maar in Europa jonken dus eigen taal een relatief eenvoudige taal spreken, zodat we daarin communiceren kunnen? Want wat is communicatie moeilijk? Ik zit het al heel tijd, wat is dat moeilijk? Nou, en hij had dat Nederlandse. Hoe goed leest dat, wist hoe goed spreken wij Engels? Wils wij toch uit een Germaanse talengroep komen. Maar nou waren ze in Duitsland. Dus hij kan opnieuw beginnen om Duits te leren. Maar die Duits heb ik nog wel leren, ja. Dus ik ga doen nog een artikel schreeuwen in het onderwijsblad, weet ik nog wel. Het had ik plaatst. Oké, dat is wel heel mooi, ja. Is er een bepaalde leeftijdsgroep of een bepaalde groep West echt leuk vond om daar les te horen, ja? Alles. Ja? Alles. Ja. Ja, Soms ga je een klik met een bepaalde groep. Ja, ik volwassen had een hele proteïne. En ik had dus geen been, maar wel van al 16. En dat weer dan de spoed MAVO Frans. Dat vond ik geweldig, want die woorden wel. Ja, die ben gemotiveerd. Ja, die moesten in 1 jaar moesten ze Frans MAVO-diploma halen. Dus dat weer heel aan de bak. Aan de bak. En dat is wat oors dan een stel dwaze pubers die van ja, hak ik wel hoor, hè? Ja. Ja, dat vond ik inderdaad echt minder. De minst leuke periode is die jongens, 15, 16 en dan komen ze in de klas en dan worden ze de jas onhoren en dat mij daar weer net en nou ja. Nee, dat. Dus ik ga alles van mij maken in het onderwijs. Ik ga orenvakken, jong. Ik ga computerles, jong. En geheugentraining. En de mobiele telefoon. En ik ga de euro uitlijnen. Ja, ik ga een hele soort dingen doen. Maar worden we nooit waardig van meesken dus? Nee. Nooit uitpraten met meesken? Nee, nooit. Nee. En dat voor een famke die eerst toch vrij onzeker. Ja, maar ik kon wel naar boeten treden. Ja. He, dat Maar hoe had je die studententijd dan ervaren? Want er zit er wat tussenin, had ik het idee. Of? Nee, ik wie daar wel. Ja, nee, dat ging allemaal heel goed. Ja, studeren, leraaropleiding. Ja, leren op. Ja. Ja, ik kon gewoon heel goed leren. Ja. En daar gang ik goed doorheen. Ja, nee, dat wie dat. Het is dus net zo dat ik een bleufamke wie aan de kant zit, absoluut net. Nee, die indruk wekst ik net. Maar als dan bij alle twijfels is dat toch zeker. Ja, toen zei dus niets van bist ik een drama queen. Nee, dat ben ik dus net uiterlijk, maar innerlijk absoluut. Wat wie ik een drama queen. Ja, hè? Ja, zeker. Ja. Maar in je leven komen dan echt mensen op je paard, hè, zoals Gjalt, die had 24 jaar op mijn paard was. Nou, dat weer perfect voor mij. Wat een geweldige man.
En wat een geduld. En hield hij maar weer mijn Beetje een verhalen. katalysator, hè? Van, Nou, ik hield wie echt heel vriendelijk en heel zacht. En ik kon, nou ja, goed luisteren. Ja. En mijn nana had ik dat ook. Dus ja, ik ben gewoon zegenen in mijn 2 relaties. ja, mooi toch? Ja, echt dat ben cadeaus. Ja. Ja. Maar hoeveel cadeaus moet er nog komen in je leven, Vinst? Want er is nou pre-pensioen, hè? Waarvan, nou, hoe nemen ze dat nou? Je geprepensioneerd. Ja, geprepensioneerd. Ja, ik had toch helemaal niet hoe die term ben. Ja, nee, ik had dus, wat ik al zei, ik had net ambities, maar ik speel je graag. Nou, dat is wel de Jaren, ambitie om te leven. Leven, zeker. En leuk. Dat is nogal een ambitie. En ik hou van stilte in mezelf. Ik hou van mijn mensen eten, dat is echt een hobby. En een glaasje wien drinken, dat vind ik zo Maar gezellig. eten sieren is ook een hobby, of niet? Nou, bananen wel. Ik maar heel graag eten sieren bananen. Ja, ik zie er een beetje oors als oors. Oh. En Nana gaat er helemaal in mij. Ja. En dat doen we eigenlijk al jaren. En ja, dus ik vind het altijd wel een feestje om van Nana eten te sieren. Want als ik eten sier, dan gaat hij achter de piano en dan speelt hij, want hij wil piano spelen leren en akkoorden en zo. En dan zongt hij versjes uit de jaren 60 en 70 of 50. En dan maakt ik het eten. En dan hebben we er een glaasje wien bij. En dat is elke dag een feestje. Elke dag. 5 dagen in een week, want 1 dag eten we zoute jering, dus die hoeven we net. Dus dan drinken Ja, we echt zeer een soort jering daar. zoute jering, dan drinken we prosecco. Ja. En 1 keer in een week, wat hebben we dan? Oh, maar dan mag het Nana het eten. Ja, dus 5 dagen in een week doe ik het. En Ik ken je het een beetje of net? ja, fantastisch. Ja, het is echt de beste maaltijd in een week. Ja, ja, daar hoeft er zelf niks van te doen. Nee, maar echt heel mooi makkelijk dat ik altijd. Ja. Dat klinkt als een fantastisch leven. We gaan een fantastisch leven. En Ja, ik ben heel dankbaar. protocontact met orenmeester. Protopaat, ja. En we doen jongen het Fries en het maritiem en het Esperanto doen we natuurlijk ook een soort in het Engels. Want in die jaren, dat weer de Universal Tree District draait haast. En dat is ook een heel mooi verhaal. In de jaren 90 kwam op mijn paad een boekje en dat heette Gesprekken met de natuur. En dat wie schreeuwt toch Michael Rhodes, die de tekst van dit lied schreeuwen had. En in dat boekje, daar kwam ik in thuis. Dat was zo geweldig. En dat ging over Michael en dat ging erover dat hij zijn legerskwaliteit weer net fijn, maar hij vond zijn treest vond er in de natuur. Het wie eigenlijk een tuinierder. Later is hij mystiek leraar geworden. Maar hij zei het zelfs van ik weet eigenlijk net of ik nou een tuinierder ben of een mystiek leraar. Of een mystiek leraar met een passie voor tuinieren. En dus dat boek kwam op mijn paard. En in dat boek is hij zo intens dwaande met de biemen en de planten en de stenen en alles. Dat hij krijgt contact mee. Ja, het klinkt misschien wat apart, maar hij communiceert daarmee. Communicatie, daar komt het woord weer. En ik kwam in die boeken thuis. Net omdat ik dat zag, maar omdat ik dat snap. Ik had eindelijk het gevoel dat ik uit een dimensie waar ik kom waar telepathie de taal is. En volle minder woorden. Ik had het echt woorden heb ik leren matten in mijn tienerjaren. Heb ik leren matten om te communiceren. Want ja, wij kennen het. Via telepathie communiceren. Nee, want hij heeft wel het gevoel van dat dan in contact is met die natuur dus. Op die eigen manier dan. Ja, dat wel. Maar net zoals hij. Nee. Dat. Nou, en ik vond het fantastisch. En daarna kwamen nog 3 van zijn boeken op mijn paad. En nou, wauw. Maar gaan we vooral voor die jeppen, dus? Geweldig. Want hoe is die relatie nou met de natuur? Gisteren in Sjosternij, beleefst het? Ja, ik ervaar de energie. Het is dus net zo dat er woorden in me komen. Ja, misschien ik wel, maar ik ervaar de energie. Maar hij beschreeuwt dat. Hij had de taal om te beschreeuwen wat hij mij maakt in die boeken. En doe ik daar 4 boeken van lezen. Hier toen dacht ik van, want hij is in in Engeland binnen, in Cambridgeshire. En hij is later met zijn gezin en 2 bis naar Australië gang. En daar werden het er nog heel tijd. En maar ik dacht van, als die man naar Nederland komt, of weet ik veel, Barcelona, dan wil ik erheen. En hij kwam naar Nederland. Ik leeuw 98 of 99. En wij hier een optreden in Gent. En optredens in Boeteland gaan altijd terug. Maar deze net, hij wou het oud zijn. En het paard, de tietpaad kwam voor mij vrij om daar 4 dagen bij te wezen. 5 dagen? Ja.
Ja, hij neemde dat doe nog een retreat. Tjinwerk heet dat intensive van 5 dagen. En ik vond het geweldig. Ik wist net wat ik verwachten moest. Ik wist net of er 50 mensen Maar hoe best daaruit kwam? Diepte en lichtheid. Dus werd ik eigenlijk altijd op ziektes ben. Want zo ik hier die ervaring met die zinloosheid. Doe ik 8 jaar weer. Maar ja, de kwam diepte in mijn lippen. Maar echt licht. Het weer exact komisch en humorvol en Engels. En dus dat vond ik echt, dat spreekt mijn het echt aan. En het jaar daarna, toen ben ik er weg gegaan. Toen weer weer in Nederland. En toen is Nanne mij west. En Nanne hier net zo volle mij is maar spiritualiteit. Maar hij ziet het er dan ook helemaal zo bij, wist wel. Maar, Nou, maar ze hebben zien wat dit wordt. Ja. Kom maar op, dat zei Michael nog wel eens. Ja. Maar Michael had... Nanne vond ik geweldig. En gewoon omdat het een boer is. Hij wie boer. En beide voeten op een groen en alles. En wij gaan van oud op een moment gaan we er elke keer heen. En op een gegeven moment hierin wij het weer ergens midden van het loon. Hierin we op een jongtijd een optreden in Gouda. Dat konden we combineren. En toen zei hij, met instrumenten rennen. En toen zei hij van... Hey, ben je muzikanten? Om een heel lang verhaal even kwart een meidje. En we zeiden ja. En toen zei hij, wil je hem aan het eind van die 5 dagen... wil je hem dan even een jaar spelen? Dat hebben we dien. En van dat moment is het groeit in die jaren. En schreeuwt hij teksten voor ons. We gaan ondertussen... ik denk 5 cd's maken met zijn teksten. En hij is net een muzikant, maar hij is heel goed met liedteksten schrijven. En die zet Nanne op muziek. Nou, en dan gaan we werken. Ja. Dus wij gaan hele proto met hem reizigen. Ik wil in Duitsland bij we west, in Amerika bij we west, Engeland hebben we west. En in Australië zelfs hebben we dat 2 keer west. En haar hele mooie gearworking met hem kregen. In de een van de tijden. Ja, een heel oor verhaal. Ja. Maar super. Ja, in die 5 dagen joegen wij dan maas van 8 tot 8 van de vroege vogels. Joegen wij dus gewoon dat wij die vestjes dierden. En kanons, we horen van kanons. En aan het eind dierden we dan een concert. En dan mochten we op een gegeven moment de hele jong gaan. En dat weer dan heel interactief. Met het publiek, bij Michael en Carolyn. Ja. En ja, geweldig. Centraal dus uw relatie als mens met de natuur, of persoonlijke relatie met de natuur, of is het weer een hele andere filosofie wat dat onbelangrijk? Nou, het begon met die natuur. Maar hij maakt het mystieke reizen. Hij maakt het metafysische reizen. Gewoon in zijn stoel naar oren planeten. Hij moert het oren wezens. Oren metafysische wezens. En schroot dat op in zijn boek. En in die latere jaren kwam het heel iets meer bij de mens zelfs. En bij de ontwikkeling van die zelfs. Want het allerwichtigste voor een mens is dat hij komt in een emotionele balans. Als dat bereikt is, dat is gewoon een hele fijn gevoel om in te wijnen. En die balans, had die van die gevoelse staren zo te pakken? Ja, wat ik al zei, dat is al dat is heel mooi. Ja. En maar van die zelfs horen, dat die hak een heel mooi laagje nou, maar het mij nog wel verder groeien. Maar ik zit op een heel fijn gevoel al. Ja, dat straalt de mensen. Dat straalt wel uit. Ja, maar nogmaals, begint alleen maar buitenkant en binnenkant. Dat weerspiegelt de kon er altijd, maar in dit geval dus wel. Nee, nou wel. Ja, zeker, ja. Taal. Dan hebben we het Esperanto. Hoe is de toekomst voor het Esperanto? Is er een toekomst voor het Esperanto? Ja, ik weet het net. Nee. Ik weet het net, maar in elk geval in uw leven is het fantastisch. En ik zou alle jonge mensen onreden. Stek die... net volle moeite, stek die erin om die taal te leren. Want toen kist de vrood reizig je. En er is een boekje met Esperantisten, Westo sliepen meest, gratis vaak. En de mensen die het Esperanto leren, die doen dat omdat ze verder zorgen dan hun eigen regionale of provinciale grenzen. Wij ook. En wij hebben een vriend, Charles, en die had die Trans-Siberische spoorlijn die. Hij spreekt ook Esperanto en is in Siberië uitstapt en gaat daar naar Esperantisten. Zo. En die vertellen hem wat meer en die laten hem dingen zien. En dan gaan we verder en gaan naar China. Ik weer via Esperantisten. Ja, want de achterliggende idee ooit van de createur, neem ik maar even voor deze taal, een Pool had het niet. Ja, Zamenhof. Ja, en die wil eigenlijk de verschillen in taal
oerbruggen. Mensen in conflicten daar toch. Dus breng het waarom niet in je taal. We leven in de tijd dat idee van het is oorlog, conflict, ruzie, gedoe. Ja. Ja. Zullen we dat ideaal nog eens bereiken, denkst, als mensdom, dat we in je taal praten en ik denk, de verschil nog een kans hebben te kennen? Ik denk morgen. Voor mij het, ja? Nee, maar... Nee, ik best optimistisch of net? Of best daar net zo bot met waanden? Maar die er zijn wel dingen, zoals bijvoorbeeld in het Europese parlement had elk land het recht om wat er zijn wordt oorzetten te krijgen in zijn eigen taal. Dat neemt 40% van het budget. Dus en hoe moeilijk is oorzetten? En hoeveel verminkingen komen daar wel net in? En wat zou het makkelijk wezen als men daar Esperanto spreken zou? Wat zou het makkelijk wezen? En het is inderdaad, ik heb het bestudeerd... in verhouding met Engels en Frans. Van, is het echt makkelijk? Nou, het is net echt makkelijk, maar het is wel relatief makkelijker. Volle makkelijker dan Nederlands, Engels en Frans. Dus ik weet dus dat er pogingen binnen om dat er in het bewustzijn te krijgen. Maar wisten, Willem, als je altijd over wapens gaat, of voor de farmaceutische industrie, daar zit een hoop yield achter. En dat is hier net zo. Het is de taal meer van de leefde. En dat mij nog wel wat meer naar voren komen, denk ik. Daar kun je nooit genoeg van krijgen. Daar kun je nooit genoeg van krijgen. Dat mij wel wat meer naar voren komt. In plaats van in het steek van wapens en medicijn en zieke mensen. We hopen dat we ooit het leven alleen maar meer om veskes. Ja, want veskes... En in taal draait. Dat zou wel mooi wezen, toch? Veskes filtert emoties. Ja, echt. Zonder dat ze het wist. De kist een veskes, jongen. En de wist net waarom dat strekken wist. Toen was het even emotioneel. En hoefde het ik net te weten. Maar ondertussen litten opslijnen emoties die in die cellen zitten. Die gaan stromen. Die gaan vloeien. Ik zou zeggen, zong. En dan had die stem altijd bij die. Het maakt het niet uit of het mooi zongs of net mooi zongs. Maar in de auto is het zongen van weet ik veel, I wanna hold your hand. Bijvoorbeeld. Of de wielenwaal. Ja, mooi wel. Goed, we gaan hier een plaat draaien. Oeh, jong. Ja. Welke maar we als laatste draaien? Ja, even zien. Ja. Ja, aan de ene kant denk ik van Moeke vindt het, want dat is een heel vrolijk, maar het lied van hem is ook zo mooi. Even zien. Toch maar, Moeke vindt het niet goed. Dat is het is een traditional. Nana had hem oorzetten. Mama don't allow. Mama don't allow. En de gitaar muzikanten, en ze mij net op de banjo spelen, net op de gitaar, net op de bas en net op de mandoline. En daar gaat het oor en het zit op uw cd, mooi met die. En daar zitten alle keer artiesten in vanuit Friesland. Sido Martens en Gerard Nijborg, Rutger Dijkstra, Bastiaan Zijlstra, Jacob van Bethlehem, daarna ik. Dus misschien is dat wel een heel leuk noem. Ja, ik maar trouwens nog dat het liedje zo uitspreekt, maar ik besef me niet eens. Dus, maar ongelooflijk volle muzikanten gewerkt had. Ja, een hele soort. Had hij dat altijd al die energie, jongen? Ja, geweldig. Geweldig. Het Door het van die lessen zei dus zelf wel eens wat veskes krum, maar voor de rest dus vertolkt altijd een oortje muziek aan. Ja. Ja, de veskes van Nanne, die doe ik geboren doen worden of zoiets. Ja. Ja, nee, zelfs krijg ik geen veskes. Nee. Maar altijd wel met oren spelen maar je mag ook enorm. Hoeveel maar ik altijd constant je hebt een steen voor elkaar natuurlijk. Ja, zeker. Dat kun je een oortje veskes ik net vertolken. Nee, dat is weer. Nee. En hebben we van jonge repetitie met Lennart en Femke van Plunder. Ja. En daar doen we dan even een projectje met ons vrouwen of met ons vijven. En dat vieren we dan in oktober uit tijdens Lierenlied. Ja. En daarmee ook voor de nieuwe generatie bij jonge mensen. Ja, hartstikke leuk. Ja, zeker. Hoe is dat om daar wat connectie mee te krijgen? Dat is geweldig. En het is prachtig om van de jongen wij ziekje naar van waar komen we coachen in de stemmen of in de instrumenten. Waar klinkt de skalmeid van of de mandoline of de gitaar en dan hetzelfde met de concertine of de contrabas. Dus dat is een ziektocht. Vind je het belangrijk dat het trok gaat? Ja. Je bent er nog wel even, ja. Ik bedoel het verkeerd, maar dat ik de nieuwe generaties
het muziekmaatje oppakken, veskes, Ja. het gevoel. Ja, het is zo goed voor die soms. Ja. Ja, en zo verheugen wij ons nu al op maaien. In maaien spelen we 5 dagen in Straatsburg op het Europese Esperanto-congres. En we spelen op het Donau Esperanto-congres in Boedapest. 3 dagen. En in München spelen we. En we hebben ook een bijzonder iets in Amsterdam. Daarvoor hebben we München zelfs verzetten. En dat is een hoogleraar die houdt Esperanto aan de universiteit in Amsterdam. En het thema is Esperanto tussen Italië en Nederland. Dus de Italiaanse ambassadeur komt daar, de Nederlandse ambassadeur, de Poolse, want Zamenhof die Wierpool, en de Kroatische, want UNESCO had Esperanto erkend als taal. Dus dat wordt dan weer een heel bijzonder midden en jong. Wat een leven. Ja, en we heel apart. De voorkeur eten sieren en de leren. Ja, en een windje erbij. En windje bij. En hoe nemen we het werk maar eens? Nee, dat net. Nee. In die zin mis ik squallen net, maar wel mijn collega's. Maar het is oké zo. Dank u wel. Graag dien. Doe ik tegen bedanken. Lekker hakken op het hakkenbord, Moeke vindt het niet goed. Hakkenbordmuziek, ze kent niet velen. We doen het lekker toch, want hakken en schelen. Hakken op het hakkenbord, Moeke vindt het niet goed. Lekker gieren op gitaar, Moeke vindt het niet goed. Lekker gieren op gitaar, Moeke vindt het niet goed. Een gierende gitaar, ze kent niet velen. We doen het lekker toch, maar we hakken schelen. Gieren op gitaar, Moeke vindt het niet goed.